De volgende vraag is van welke niveaus van zorg heb je en hoe bepaal je nou welke leerling het beste waar naartoe kan gaan? En eigenlijk heb je 5 niveaus van zorg, zoals dat gedefinieerd worden. Dat is misschien ook een schema wat je nog enigszins kunt herinneren van heel lang geleden van Jan Hendricks, die heeft hem laten zien. Wat zijn die 5 niveaus van zorg? Het begint met niveau 1, basisprogramma zonder aanpassingen. Dat is het standaard traject wat eigenlijk iedereen krijgt. Nou, vervolgens krijg je 2e niveau, basisprogramma met aanpassingen die de leerkracht kan maken. Nou, dan krijg je wat ik je net vertelde, dat handelingsgericht werken met een groepsplan en vaak het werken met een weektaak. Elke leerling krijgt, op basis van de groep waarin hij ingedeeld is, de taken die hij die week moet maken. Vervolgens heb je niveau 3. Het blijkt niet voldoende te zijn, die 3 niveaus. Dit kind heeft nog wat extra aanpassingen nodig. Dan krijg je wat ze noemen een handelingsplan. Dan wordt er voor 1 kind individueel, voor een specifiek probleem, wordt er een plan geschreven. Hoe lossen we dat op? En er wordt bijna altijd een externe deskundige bijgehaald. Nou, dat is een van de redenen waarom we die supportlijn hebben opgezet, om die externe ondersteuning te kunnen zijn. Omdat je vaak juist binnen een bepaalde stichting heb je niet veel meer kennis dan die leerkrachten hier al op hebben gedaan in die jaren dat ze aan die leerlingen les hebben gegeven. Nou, vervolgens kom je erachter dat zelfs als je weet wat je moet doen als groepsleerkracht, dat je misschien met handen gebonden bent op het moment dat jij 30 kinderen in je klas hebt zitten met allerlei verschillende problemen. Maar zelfs op het moment dat jij 14 hoogbegaafden hebt met voldoende aanvullende problematieken, daar kun je ook al je handen aan vol hebben. Dus dan is het soms nodig om een externe hulp erbij te halen, die ten aanzien van een specifiek probleem kinderen in kleine groepjes of individueel nog extra gaat begeleiden. En dus een deel van de week buiten de reguliere groep. Nou, dat is een van de dingen die in de reguliere jutter dus ook zal gaan gebeuren, om die tussenfase beter te definiëren. Zodat het niet meer of je gaat de kinderen in een aparte klas zetten, of ze zitten in het normale onderwijs, maar dat er ook wat grijze tussenvormen in zitten. En soms doen zeggen waarom dat ook nuttig is, ook voor een aantal van jullie wellicht. Nou, niveau 5 is dus een volledig programma buiten de reguliere groep. Nou, dat is waar jullie kinderen sowieso al in zitten. Maar goed, in feite beginnen die niveaus dus binnen die groep weer opnieuw. Je hebt leerlingen die gewoon het normale plan mee kunnen, leerlingen die het met een groepsplan mee kunnen, leerlingen die een individueel handelingsplan nodig hebben en misschien 1 of 2 leerlingen die vervolgens nog externe begeleiding nodig hebben. Dus nou ja, zo heb je die verschillende niveaus van zorg weer op verschillende niveaus eigenlijk. Nou, wat is het doel om een zo traploos mogelijke overgang te creëren? Wat je merkt bij kinderen in aparte hoogbegaafde klassen is dat ze er vaak ambivalent over zijn. Ze zijn er heel blij dat ze erin zitten. Ze zijn blij vaak dat ze met ontwikkelingsgelijken zitten. Ze zijn blij dat ze uitgedaagd worden. Maar iets wat je dan in de praktijk ziet gebeuren is, veel VO-scholen die een aparte hoogbegaafde klas opzetten in de buurt van een basisschool met een aparte hoogbegaafde klas, dachten van nou, mooi, dat is voor ons al geregeld. Want er zitten daar 15 kinderen in groep 8, dus wij hebben volgend jaar 15 kinderen in de eerste klas. En wat blijkt nou? Dat ze al blij mogen zijn als 1/3 of zelfs 1/4 van de leerlingen die van een aparte hoogbegaafde basisschool komt, naar een aparte hoogbegaafde middelbare school gaat. En wat is nou de redenering? Nou, dan ga je met die kinderen praten en die kinderen geven vervolgens aan van nou, het ging zo goed op de basisschool, ze hebben me zo goed geholpen, ik zit goed in mijn vel, ik kan goed leren. Ik wil eigenlijk niet meer speciaal zijn, ik wil niet meer bijzonder zijn, ik wil niet meer anders zijn. Iets waar meisjes overigens nog sterker vaak in reageren dan jongens. Maar dat ze inderdaad zeggen van laat mij maar normaal, weet je, doe maar normaal, dan doe ik al gek genoeg. Laat mij nou maar instromen op een normale school. Gymnasium is toch al behoorlijk gedifferentieerd of ateneum. Dat vind ik wel best. Nou, dat zie je heel veel gebeuren, dat kinderen het zo normaal mogelijk willen hebben. Nou, daarom zou het ook mooi zijn, ook voor de broertjes en zusjes wellicht van de kinderen die nu al in Leonardo-klas zitten, dat je dat moment van we zetten ze in een aparte klas zo lang mogelijk uit kan stellen. Dat ze zo lang mogelijk in reguliere groepen mee kunnen gaan. Altijd gebaseerd op die doelen die we gesteld hebben. Kind moet goed in zijn vel blijven zitten. Kind moet goed tot terecht komen, moet productief blijven, moet zijn kerndoelen halen, moet die vaardigheden leren. Maar binnen dat kader moet je kijken hoe je met in feite zo min mogelijk aanpassingen het kind door het onderwijssysteem heen kan begeleiden. Nou, daar zit een sociaal-emotioneel deel aan. Er zit natuurlijk ook gewoon een praktisch deel aan van hoeveel uren heb je van een leerkracht, hoeveel geld heb je beschikbaar en dat soort zaken. Maar daarmee kun je wel een realistischer eindscenario creëren en dus meer tussenvormen in feite. Nou, het zal altijd uitgaan van het kind, dus in jullie geval zal er waarschijnlijk weinig veranderen. Niet in de zin dat ik hier een pleidooi aan het houden ben van we gaan je kinderen terugplaatsen in de reguliere groep of zo, daar heb ik het helemaal niet over. Maar wel om je een beeld te schetsen van waar gaan we in de komende jaren naartoe, om dus weer die continuïteit en die lange termijnsoplossing te kunnen creëren.